We hebben vanavond een beurtenvol programma, gewijd allemaal. We hebben Julia Beurskes, we hebben Non de Gu voor u en we hebben W3 uit de stad. Dat zijn de artiesten die straks hier op de Keertelbuur voor u op kunnen treden. Maar wordt een duivelsbal uiteindelijk omdraaid, wordt hier vanavond omgeet. Wat geen ook allemaal voorheen gekomen zit, dat steekt hier achter die hellepoort. Dat is Vos Lucifer 2024. En voordat hij uit die hellepoort kan komen, moet er nog eerst even het een en ander gebeuren. Dadelijk klinkt hij zelfs met een kleine inkie achter die hellepoort, duiken we samen met u dat helle gaan in. Maar dat is dadelijk. Eerst hebben we natuurlijk nodig het bestuur van Vasteloversvereniging de Keerteliers. En normaal gesproken zeg ik dan, ik zie het teken van de ceremoniemeester, maar ik zie op dit moment alleen maar witte rook. En dat is ook een goed teken. Dus ik wil vragen aan de Joekskapel om de duivelsbal in te zetten, dat het bestuur van de duivels naar boven kan komen. Zet maar in! Meer duivels en duivelen in evenwicht steken en daar geef ik Gerard voor om deze ceremonie protocolair in te leiden. Onze adjunct onderduivel Erik Goesens. Dankjewel Bram voor die altijd zoene introductie. Man, wat is het hier heet! Leef duivels en leef duivelinnetjes. We gaan zo dadelijk beginnen met het proclameren van Vos Lucifer 2024. We zitten bijna 24 uur zonder Vos Lucifer. Dat betekent dat er op stijl geen orde is en geen tucht is. En daar haaien we duivels niet van. Maar, voordat het zoiets is, wil ik nog eerst een aantal personen en verenigingen welkom heten. Om te beginnen een weerwoord van welkom aan onze Stijlse wethouder, Schatalier, namens het college van burgemeesters en wethouders Venlo. Dankjewel. En gaan we natuurlijk ook welkom heten onze vrienden binnen de samenwerkende Tegelse Vasteloversgezelschappen. De afgelopen weken hebben ze laten zien wie ze de goede gangmakers uit hun eigen hoes gehaald hebben. Wij proberen dan nog even uw eigen te gaan.
Een weer welkom aan Vasteloversvereniging de Beerpiep. Met in ons midden Prins Daan de Eerste en zijn adjudanten Sjoerd en Dick. En natuurlijk Vos Cambrines, Stevie Hazit en de voorzitter Marcel Diewe. Welkom! Algemeen mogen welkom een Vasteloversgezelschap de Noeders. Die zijn hier vertegenwoordigd met prins Tommy de Eerste, zijn adjudanten Bram en Dennis, de Oedersvos, Roy Pieters en de voorzitter Carl Jansen. En wat te denken van ons vrienden van de Boerenrot? Er komt geluid in de hoofd, inderdaad, goed zo. Met uw boerenbroedspaar, kerstvers, gisteren getrouwd, Boy Ruuskes en Fenne Props, met de getuigen Valken van Kleef en Alice Kubbels. En natuurlijk onder bezielende leiding van boerenvader Tenno Beulen. Maar we steken de Tegelse landsgrens over. En we zien natuurlijk ook altijd zeer groot dat ze elk jaar hier op de duivelsbal zien. De Dreekjes met de nieuwe grootveldusenaar Sjoerd Dings en de voorzitter Rob Jacobs. En door de rook kan ik het niet precies zien. Maar ik heb vernomen dat we goed bezoek hebben vanuit de Poerkerplak. De Poerker, waar we een warme verbinding mee hebben, die zien hier vanavond in een keer te gast om te kijken wie hij het in de hel is. Leuk dat je er ziet. Prins Maurice de Eerste met zijn adjudanten Heike en Sjaak en Voers Poerkwazo. Maar dan is nu het moment aangebroken. Leef duvels en leef duvelinnetjes. Dat wij gaan proclameren. Vos Lucifer 2024. Hoe deze heet de hel. Duvels, mag ik vragen om de ketting langzaam van de poort af te houden. Dat zal betekenen dat het gaat donderen en dat het gaat bliksemen. Ik huur vanuit de spelonken van de hel dat onze nieuwe heerser staat te wachten. Ziet je dat klaar worden?
kroondampen langzaam zien weggetrokken. Als de kroondampen langzaam zien weggetrokken. Zonnegooien hebben we inderdaad nog nooit gehad. En ik wilde nog heel graag verder gaan met de ceremonie. Want als de rookwolken weggetrokken zien, dan kunnen we zeggen, je had hem natuurlijk al lang herkend voor Lucifer 2024, Michael Smeets. En ze hebben er zoveel zin in dat het gezin meteen aangesloten is. En dat is natuurlijk tof. Monique Stegeman, Mickey en Mees, allebei, of alle drie natuurlijk, begrüßt hier op de bühne. En dan vergeet ik nog te nemen het kleine broertje van 11 weken, Max, die we maar even niet mee naar boven genomen hebben. De spanning is gaaf. Michael, het gaat beginnen. Maar voor we dat kunnen doen, zullen we nog even wat plichtpleging moeten doen. En als eerste wil ik de onderzeggingen omhangen die huren bij de heerschappij. En dat zijn de onderzeggingen van het bestuur en van de Joekskapel. We hopen dat ze hier een gans jaar en veel verven zullen gaan dragen. Maar om goed te kunnen regeren over de Steiler Duvels, daar heeft ze een scepter bij jullie. Een scepter die vorig jaar tot en met gisteravond heel trots en volgeruurd is gedragen door Vorst Lucifer 2023, maar die ik nu met alle liefde kan overhandigen aan dich. Nu kan ze gewoon regeren over de Steiler Duvels. Maar we zullen meteen aan het werk moeten, want nu zijn functiebus kunnen we zich aan het werk zetten. Ik wil dan ook heel keer als eerste vragen om aan die vrouwke Monique de hoesorde om te hangen van de Steiler Keteliers. En Mees, die keken al zo verwachtingsvol naar die onderzegging, maar dat gaat morgen op de receptie ganz goed komen. Dan krijg je de jeugdhoesorde en dan maken we er weer een goed feest van. De volgende taak, Michael, is namens de Keteliers heel graag een bloemke te overhandigen aan die vrouwke Monique. Door we mee willen turen, dat we het al ontzettend tof vonden. Dat we jou, dit Mugelieren, ook ontzettend dankjewel willen zeggen voor de goede ontvangst en de voorbereiding. Om het geheel compleet te maken en te beginnen
aan de Voortdurendse vastelovend wil ik heel graag de proclamatie van Vorst Lucifer 2024 met ik delen. Wie? Vorst Lucifer 2024. 35 jaar jonge aanvoerder van de Steyler Duvels. Opgegroeid boven op de hei in het Boerenriek. Maar al 11 jaar woonachtig in Oost-Duvelsriek. Voor Duvels gelukkig samen met zijn meetje Monique hoe de Drentse Bijlen. Grootste vader van zijn kinderkids. Mees van 9 jaar, Mickey van 6 jaar en 11 weken geleden trotse papa geworden van een duvelke Max. Hoeshaaiende in het hoes van opa op de Pacellilaan nummer 11+4. De kost verdienend als opperwachtmeester bij de Marechaussee in Venlo. En verder al jarenlang actief lid van vasteloversvereniging De Keetleers en ook als speler betrokken bij het Steyler Keertergericht. Van Duvels handige voetballer in het eerste. Tweede als ook de derde helft bij het vierde elftal van TSC 04. Helse sporter op de mountainbike of op de wielrenfiets. Maar zeker ook rennend door de Steylerse straten. Als vooroploper bij renclub De Weerme Worst. Dikke kameraad van de leukste vriendengroep op Steyl. Aard-adjudant binnen ook, maar ook aardprins van TSC 04. Duvelse liefhebber van overheerlijke speciaalbiertjes. Maar nou, volledig in zijn jaar, verdeeld uitgeroepen tot Vorst Lucifer 2024. We verklaren hierbij dat we vastelovend gaan vieren van het Globentrein, Wies in de Maashoek en van het Tenaap tot op het Kadoer. Onder het motto, in een vroeger leven als onverladen paard, maar dit jaar doe ik voor u als Vorst Lucifer paraat. Ondertekend Vorst Lucifer 2024, Michael Smeets.